Op de agenda staan eigenlijk twee thema's. En die hebben jullie zelf een beetje aangereikt door ons vooraf tot gisteren vragen te bezorgen. En ik heb ze gebundeld tussen twee thema's. Namelijk tools en leeromgeving is een van de grotere thema's die aan bod kwamen bij jullie vragen. En een ander groot thema dat aan bod kwam is live sessies. Dus die twee gaan we proberen binnen dit komende uurtje wat dieper in te duiken en wat meer uit te werken. Oei, dan ben ik iets te snel. We hebben de vragen een beetje gebundeld. En als eerste vragen die we binnenkregen was het volgende. Je kan ze ook allemaal zien. Ik ga ze kort samenvatten. Hè. Wat is de meest aan te raden tool voor afstandsonderwijs? Rekening houden met jullie doelgroep laaggeletterd. Maar ook GDPR, privacy gewijs. Ook voor mensen met een laag inkomen beschikbaar, met niet altijd een internetverbinding en zo verder. Beetje dezelfde vraag, smartphone-vriendelijke zaken. Ik denk dat inderdaad voor jullie doelpubliek moet gekeken worden naar toepassingen die ook op een smartphone goed en vlot kunnen bekeken en gemaakt worden. Een andere bedenking die binnenkwam was van ja, we hebben eigenlijk geen online platform, hè? Dus geen Smart School, geen Moodle voor mensen die Moodle kennen, geen Canvas voor mensen die dat kennen. Hè? Dus geen Google Classroom eventueel. En ja, hoe gaat het dan verder? Hoe moeten we die keuze gaan maken? Zijn er al interessante platformen? Anderen zeggen we gaan starten met Google Classroom. Zijn daar tips voor? Iemand anders stuurt het binnen van ja, een zwakke NT1-student. En hoe gaat die dat kunnen online doen? Met een misschien geen PC of moeilijk te kunnen bereiken PC. Dus dat zijn zaken die vooraf ons hebben bereikt. Verder aansluitend daar ook bij, als vraag was van ja, kan je een online les echt interactief maken voor onze doelgroep en hoe evalueer je dat dan? Welke oefentechnieken zijn effectief? Welke apps zijn gebruiksvriendelijk? En zo verder. Dus als eerste brok gaan we daar proberen een antwoord op te geven. Dan ondertussen komt er al van Rien een andere vraag binnen. Kan je als persoon een platform aanmaken op Moodle om interactief materiaal te delen en oefeningen? We gaan er direct op ingaan. Lien, fijn dat je jouw vraag al in de chat hebt gezet. Dus ik ga er zo duidelijk van het moment dat we bij leeromgevingen zijn ook wel op terugkomen. Nu, ik denk dat die vragen al uitkwam van ja, er zijn heel veel tools en inderdaad, er zijn er enorm veel. Ja. Met alle tools aan de slag gaan, dat lukt niet. Dat kan ook niet. Ja. Dat is ook niemand die dat van jou verwacht om met heel veel tools aan de slag te gaan. Ik denk dat het vooral heel belangrijk is dat als je met tools aan de slag gaat, dat je er enkele uitkiest en niet dat je een heel palet en gaat goochelen met tools. Zeker voor jullie doelgroep, laaggeschoolde. Zou dat een afremmend systeem kunnen zijn als je elke week dat het les is met iets anders gaat afkomen? Ja, dat is voor niemand, ook niet voor andere onderwijsniveaus, goed. Ik heb hier een foto gezet van Jane Hart. En Jane Hart is een Engelse dame die elk jaar, het voorjaar eigenlijk, een top 100 samenstelt. En die dan rond 1 september wordt gepubliceerd van welke tools er binnen werkplek leren, maar ook binnen onderwijs naar voren geschoven worden als de beste of de meest gebruikte onderwijstools. Deze foto is diegene van 2020, dus die is 1 september gepubliceerd. Je zal merken, het is ook niet de bedoeling dat we al die tools gaan bekijken. Het is vooral zeggen van, kijk, er is een overaanbod aan tools. Hoe ga je daar nu de juiste uitkiezen en hoe ga je daar nu mee aan de slag gaan? Er zullen ongetwijfeld tools zijn, logotjes zijn dat je kent. Hè. Bijvoorbeeld hier staat Zoom. Hier staat de B van Big Blue Button. WhatsApp is terug te vinden, maar ook Word, Excel, PowerPoint is terug te vinden. Google is terug te vinden. Ergens zal ook wel YouTube staan. Voilà. Dus ze staan er allemaal in. Hoe ga je nu die keuze maken? Want als je geen keuze maakt, ja, dan zie je om een duur zelf ook de bomen door het bos niet meer. Heel belangrijk is de eerste vraag: mag ik die tool wel gebruiken? Als je een nieuwe tool wil gaan gebruiken met cursisten, is de eerste vraag die je jezelf moet stellen vooraleer dat je eigenlijk al zelf met de tool aan de slag gaat als leerkracht, is dat je de tool mag gebruiken in kwestie privacy.
En dat start al, je ziet dat hier ook staan, dat is een infographic van Irene van der Spoel. Straks komt Irene nog eens langs met een andere mooie tool dat zij gemaakt heeft. Hier is, mag ik de tool gebruiken? En het start bij, is een account noodzakelijk om mee te doen? Dus is een account noodzakelijk voor elke cursist? Als elke cursist een account nodig heeft, eigenlijk mag je dan die tool niet gebruiken. Tenzij dat je dat in een centrumreglement hebt opgenomen, dat dat onderdeel uitmaakt van je onderwijs. En dat ze met dat centrumreglement liever akkoord zijn gegaan. Maar in C is het zo, als cursisten een account nodig hebben, dat je hem niet mag gebruiken. Als jij zelf als leerkracht een account nodig hebt, cursisten niet, dan beslist je als leerkracht van, geef ik mijn gegevens, en dat is dan uw mailadres en uw naam misschien, en misschien nog meer gegevens, geef ik die aan die persoon. Ja? Aan die persoon of aan die firma met de nodige privacyregels, dat ik op die manier aan de slag kan gaan met die tool. Als jij zegt van, ja, ik heb er geen probleem mee dat die organisatie, die firma, mijn mailadres en mijn gegevens kent, dan kan je die tool gewoon gaan inzetten en dan ga je de tool gebruiken met cursisten met een linkje, zonder dat jij weet wie dat heeft gebruikt en zo verder. Ik zie ondertussen dat in de chat gevraagd wordt, kan je de naam nog eens herhalen? Van deze infographic is Irene van der Spoel, de persoon die deze infographic heeft gemaakt. En ze heeft de website todaysteachingtools.com. Het staat helemaal onderaan ook, maar misschien heel klein op de infographic. Maar straks zit er een linkje in de presentatie naar haar website. Dus dat is de eerste vraag die je moet stellen. Kan ik die tool zomaar gebruiken of niet? Wie moet er een account hebben? En als je dan een tool gebruikt, en het wordt opgenomen in het centrumreglement, maar we gaan die gebruiken, dan is het ook best dat die tool een verwerkingsovereenkomst heeft. En een verwerkingsovereenkomst is een document waaruit blijkt wat dat die mensen, die organisatie, die firma met de gegevens van uw cursisten gaat doen. Gaan zij die op de zwarte markt verkopen? Ik hoorde vorige week nog een verhaal van iemand die op de rechtbank werkt en zei van ja, ze hebben gegevens gestolen van een bepaald koffiemerk. Ja, mijn gegevens zaten daar ook in. Die persoon die me vertelde ook. Ja. Dan komt dat op de zwarte markt en wordt dat verkocht. Uiteraard hebben ze geen overeenkomst gehad en is er ingebroken geweest en zo verder. Maar er moet een document staan waarin staat wat dat ze daarmee gaan doen. Die organisatie en hoe dat dan een verloop gaat kennen. Dat wordt op centrumniveau of zelfs misschien op federatieniveau afgesloten. Die overwerkingsovereenkomst, dat is niet iets dat jullie als leerkracht moeten gaan doen. Vervolgens. Als je de tool hebt gekozen, er juist stond ook in het overzichtje van ja, we hebben eigenlijk nog geen echte leeromgeving. We hebben geen smart school en dergelijke meer. Er zijn er heel veel leeromgevingen. Ik heb er hier enkele ingezet in mijn poort. Moodle is een leeromgeving. Rien had het er juist ook al over. Canvas is er eentje, Google Classroom is er eentje, smart school is er eentje en er zijn er nog vele andere. Nu, er is ondertussen, en ik denk niet dat iedereen al op de hoogte is, maar Helga had mij dat doorgegeven, van, er is ondertussen een project waar men gaat nadenken over hoe moet zo'n leeromgeving eruit zien voor basiseducatie. Dus dat project is pas gestart, dus er is nog geen resultaat uiteraard, maar dat zal er wel aankomen. Maar dat zien wij eigenlijk als een soort van toegangspoort. Dus de ELO, de elektronische leeromgeving, of de leeromgeving, zien wij een beetje als toegangspoort voor de cursisten om via daar andere content, en andere content kan zijn sleepoefeningen, maar ook een audiofragment, een soort WhatsApp-groepje en zo verder, dat binnen één gegeven wordt, in één portaal wordt gegeven en dat mensen via dat portaal er naartoe gaan. Google Classroom maakt onderdeel van Google Suite for Education. Is een heel beperkte leeromgeving, is vooral zenden van informatie, van linkjes, van documenten naar cursussen toe. Canvas en Smart School zijn betalende oplossingen, dus in commerciële producten. En Moodle is eigenlijk iets dat op een eigen server kan geïnstalleerd worden, is een open source softwarepakket, maar dan heb je wel hosting nodig. Dus op zich is Moodle gratis, maar je hebt wel ergens een plaatsje nodig op het internet om je Moodle te zetten.
Dus om de vraag van Lien, van Rien terug te komen, Lien en Rien, dus Rien terug te komen, kan je als persoon een platform aanmaken op Moodle? Je moet eigenlijk een server hebben, een webruimte hebben, waar je Moodle zelf op installeert. En dan kan je er interactief materiaal op delen. Dus, maar op zich is er geen platform Moodle waar je kan zeggen van, ik ga daarop komen. Dus dat is ook een belangrijke en ik denk een hele goede oefening die gaat gebeuren om te kijken, zijn er bestaande platformen die voor baseducatie geschikt zijn of moet er iets nieuw ontwikkeld worden of moeten er aanpassingen gebeuren en zo verder. Een ander soort vragen. Hoe organiseer je afstandsleren voor beginnende ICT-cursisten? En ik wil uitspraakoefeningen van werkbladen binnen PowerPoint toevoegen. Want mondmasker, we weten het allemaal, is niet zo verstaanbaar. Dus hoe gaan we dat doen? Iemand had de collega verteld om dat eventueel via Zoom te doen en aan de presentatie op te nemen. Maar dat had ze ook nog nooit gedaan. Nu, Zoom is een programma waarmee dat je ook webinars kan doen, zoals we nu inzitten. Daar kom ik straks ook uitgebreider op terug. Dus dat is iets wat we ook straks in deel 2 voor de live sessies gaan behandelen. Maar het is nogal omslachtig voor de tweede vraag. Hè, dat je PowerPoint gaat opnemen en daar alles gaat in doen. Er zijn andere mogelijkheden. En ook voor het organiseren van afstandsleren voor beginnende ICT-cursisten, denk ik eerder dat het handiger is om te werken met goede screencasts. Ja. Screencast is eigenlijk je scherm opnemen en terwijl dat je bij je scherm opneemt, dat je babbelt. Hè. Daar heb je geen Zoom voor nodig, daar heb je geen webinarsoftware voor nodig. Webinarsoftware is eigenlijk echt om live sessies te gaan doen. Een screencast is, je neemt dat op op het moment dat je tijd en ruimte hebt. Je spreekt bij je PowerPoint in, je maakt er een filmpje van en je geeft dat filmpje aan je cursisten. Ik heb daar één tool gezet, Screencast-O-Matic. Maar er zijn heel veel andere tools voorradig en voorhanden. Ik denk ook aan Loom en zo verder. Je zal ook gemerkt hebben dat er tijdens de voorjaarsperiode met corona heel veel tools ook plots gratis waren. Die zijn er soms nu niet meer gratis. Die tools zijn er op zich nog wel. Maar ze zijn dan betalend geworden. Nu, ik neem er Screencast-O-Matic uit omwille van als je filmpjes maakt met Screencast-O-Matic en de vraag was ICT-filmpjes, dan denk ik bijvoorbeeld, ik wil uitleggen in een tekstverwerker hoe dat je een woordje vet zet. Wel, dan kan je met Screencast-O-Matic, als je klikt op de B van bold, vet, dan gaat hij dat heel goed aanduiden met een gele cirkel voor cursisten. Dus zij zien heel goed op het scherm waar jij geklikt hebt. Dus elke muisklik wordt heel goed gevolgd. En als je effectief klikt, dan gaat er een gele cirkel verschijnen. Een bijkomend voordeel is dat Screencast-O-Matic geen licentie is. Je kan perfect filmpjes maken, zoveel filmpjes als je wil. En je exporteert die als mp4, dus je hebt die ook nergens niet op het internet staan. Je kunt die gewoon op je eigen computer hebben staan. En je hebt geen account nodig. Je kan een account nemen en online filmpjes zetten, maar dat is zeker niet nodig. En je kan filmpjes tot maximum 15 minuten opnemen. Nu, dat is zeker geen goed idee om filmpjes 15 minuten te geven aan cursisten. Eigenlijk aan geen enkele cursist, want ze gaan nooit 15 minuten dat volhouden om je filmpjes te bekijken. Beperk je filmpjes tussen de 5 en de 7 minuten. Dat is echt wel heel lang om aandacht erbij te houden. We gaan straks ook zien dat er ook trucken zijn om mensen echt wel bij de inhoud te houden. Er zijn oplossingen om video te geven met toch wel oefeningen tussendoor, waarbij dat zij bij de inhoud blijven en het filmpje opbouwend en verder kunnen. Of het resultaat is dat ze meer gaan uitkijken dan hij het geeft. Ik heb hier de link tot Screencast-O-Matic toegevoegd, maar ook de handleiding en ook de link naar andere tools, vergelijkbare tools. Ondertussen zie ik dat er in de chat heel wat vragen zijn gekomen rond BigBlueButton. Die komen straks zeker op terug. Ik zie ook daarin zegt van via PowerPoint kan je ook opnemen. Je krijgt dan een klein venster en de cursist ziet de educatieve praten. Dat kan. Dus je kan in PowerPoint perfect ook opnemen. Nu,
PowerPoint gaat grotere bestanden maken. Als je daar een opname in gaat zetten, die PowerPoints gaan uit hun voegen barsten, gaan groter, dan moet je ze wel comprimeren. En als je dan of een filmpje van maakt en op die manier ze gaan verspreiden met je cursisten. Dat kan werken met een webcam die ingebouwd is, dat is geen enkel probleem. Dus je hoeft daar geen aparte webcam voor te hebben. Hè? Dus dat is een mogelijkheid. En Lini heeft ook nog mee, Screencastify is ook een goede tool, inderdaad. Er zijn heel veel zaken die, of tools die hetzelfde doen. We hebben maar eentje eruit genomen uit de ganse lijst. Een andere tool die ook meestal niet zo gekend is, is de tool learningapps.org. Dat is een initiatief dat ook al een aantal jaar bestaat. En ik ga heel even met jullie de tool bekijken live. Ik ga mijn scherm zo dadelijk even met jullie delen. Voilà, mijn scherm is op komst naar jullie. En als je naartoe surft, dan zou je denken van, oei, dit is precies toch nog een vrij oude tool. Maar er zit heel veel verborgen achter. Nu, wij ook al bijvertellen, wij hebben geen rechtstreeks contact met de makers. Dus wees ook daar attent voor als je een tool kiest. En dat je zegt van, ja, ik ga hier eens een oefening in maken. Of ik maak hier een aantal oefeningen in. Maar als het verdwijnt, de tool op zich, ja, dan is het maar zo. Want hier hebben wij geen rechtstreeks contacten mee. Nu, dit bestaat al een aantal jaren. Hè? Dus het is niet dat nieuw is. Als je hier kiest voor bladeren door apps bovenaan, dan kan je op heel wat domeinen, en ze hebben hier wel per domein gewerkt, dus per vakdomein. Als je dan bijvoorbeeld kiest voor Nederlands, daar zijn daar heel wat oefeningen al klaar die leerkrachten hebben gemaakt, die openbaar staan en die anderen kunnen gaan gebruiken. Ja. Dus als je hier bijvoorbeeld zegt van, ja, ik ga hier iets kiezen, de woorden, de O in woorden, ik klik daarop, dan kan ik ook zien. Juist zag ik dat, ik ben iets te snel gegaan, het had zo dadelijk laten teruggaan. Kan ik ook vooraf zien hoe dikwijls die oefening al gemaakt geweest is door mensen. Dus nu moet ik hier aanduiden. Dus ik heb 10 oefeningen, 1 van 10. Als ik een aanduid, ik klik op, dan gaat het een smileyje verschijnen. Als ik het niet zo goed heb gedaan, heb ik het goed gedaan. Dus dan krijg ik een ander smileyje. En ik kan naar de volgende oefening gaan. Als ik terug naar bladeren voor apps ga, en ik kies terug voor Nederlands bijvoorbeeld. Ik heb hier 6 pagina's, dus ik kan echt wel, en dan gaat er nog verder open. Als ik op een oefening ga staan, bijvoorbeeld deze nu, die ook coöperatief en superlatief, zie je onderaan een oogje met 100. Dat betekent dat die oefening 100 keer is bekeken, 100 keer is gemaakt. Hè? Als ik hier bijvoorbeeld de 58e keer, hier is dat 400 keer. Dus je kan ze zelf gaan bekijken, hè? Dus van dezelfde uitgever, van dezelfde maker bijvoorbeeld. Hoe kan je dit nou gaan gebruiken? Dus dit is mijn audio tool. Ik zal straks ook laten zien welke soort oefeningen je hier kan mee maken. Je hebt de weblink. Dus die link kan je aan cursisten bezorgen. Je kan ook buiten de weblink, kan je ook zeggen, ja, als je een leeromgeving hebt, kan je het ook in de leeromgeving zelf beschikbaar stellen. Dan noemen wij dat een iframe of een embed. Dus dat je eigenlijk het mooi binnen die omgeving toont. Je kan het ook ophangen in de klas en met een QR-code. Ze scannen dat in met hun smartphone en ze kunnen op die manier die oefening gaan maken. Ook een heel eenvoudige manier. Of wat je ook dikwijls ziet, is als je een papieren cursus hebt, hè, zolang als we contactonderwijs kunnen organiseren, en je zegt van ja, ik heb extra oefeningen, en je laat op een blad de QR-codes printen, cursisten scannen dat met hun gsm, en ze kunnen ook op die manier gaan oefenen. Dus ze moeten geen linkjes scannen, ze moeten niet op linkjes klikken, het kan heel eenvoudig met die QR-code. Nu, welke oefensoorten heeft Learning Apps allemaal in zich? Via Maak App kan je dat te weten komen. Je hebt bij elkaar horende paren. Je hebt een getallijn. Je hebt de juiste volgorde plaatsen. Inboeloefeningen, meer keuzevragen. Woordzoekers, kruiswoordraadsels en zo verder. Hè. Dus er zijn enorm veel mogelijkheden die deze app geeft.
Je kan ook een notitieboekje, dat een prikbord, een soort padlet kan je hier maken. Dus het heeft heel wat mogelijkheden, er worden ook nog regelmatig nieuwe toegevoegd. Dus dat is een app die mogelijk is. Ik weet ook dat sommige centra BookWidgets recensies hebben. Er zullen heel wat oefensoorten met BookWidgets vergelijkbaar zijn. Het verschil is eigenlijk dat BookWidgets een betaaloplossing is, een commercieel product is, dat dit geen commercieel is, dat dit een gratis alternatief is en online te vinden is. Dan keren we even terug naar mijn PowerPoint. Jullie vraagt, kan je ook andere bevestigingen aan smileys? Ja, je kan dat kiezen hoor. Inderdaad, dit was misschien voor jullie doelgroep niet altijd even bruikbaar, die smileys. Maar je kan bijvoorbeeld ook groene vinkjes en rode kruisjes of een duim omhoog, een duim naar beneden. Dus je kan dat perfect aanpassen naar het niveau van basiseducatie. Dus dat het niet zo kinderachtig overkomt. Hè? Dat is een tool die mogelijk is. Een andere vraag die ons... Marike, zijn oefeningen Vlaams of Hollands ingesproken? Je hangt ervan af, het is een beetje een mix. Hè? Er zitten zowel Vlaamse leerkrachten op learning apps als Nederlandse leerkrachten. Dus als het ingesproken is en het is een Vlaamse leerkracht die het gemaakt heeft, zal het Vlaams zijn. Dus het is een beetje dat je moet bekijken. Het platform is open voor iedereen. Dus ik kan me wel voorstellen dat er ook Nederlanders oefeningen op maken. Hè? Een andere vraag die ons was binnengekomen was van hoe kan je interactieve presentatie van op afstand digitaal geven? Welke tools kan je gebruiken om deelnemers bij te betrekken? Daar zijn ook een aantal mogelijkheden voor. Ik heb er twee meegebracht, maar er zijn er zeker veel meer. Eentje daarvan is H5P. H5P is een beetje de opvolger, wordt als opvolger gezien van Hot Potatoes. Waarschijnlijk velen onder jullie zullen dat kennen. Hot Potatoes was een tool jaren geleden die zeer populair was om digitale oefeningen te maken. Maar ja, ondertussen wordt die niet meer onderhouden. Is die ook van layout niet meer hip. En heeft men in Noorwegen beslist van, kijk, de Noorse NLDA, dat is de tegenhanger van Klassement in Vlaanderen, heeft de Noorse overheid beslist van, ja, we willen eigenlijk een soort van vernieuwing. We willen de hot potatoes oefeningen, maar in een nieuw kleedje. En die zijn dan begonnen met een nieuw product. En dan hebben ze dat genoemd, de heel ongelukkige naam H5P. Ik hoor regelmatig HP5 en 5HP, vandaar bij ons de verwarring die kwam. Kan je allerlei digitale oefeningen maken, ook een beetje de vergelijking, of je kan het vergelijken met learning apps en met BookWidgets. H5P is bij ons in Vlaanderen ook gratis. In Noorwegen is er een gratis versie en ook een betaalversie. Dus als je op de server in Noorwegen zou terechtkomen, gaan ze heel snel vragen om over te stappen naar de betaalversie. Maar bij ons is die gratis. Nu, wat heeft dat te maken met die interactieve presentatie dat de vraag was van jullie? In H5P is het mogelijk om een presentatie te maken. En ik zal jullie dat zo dadelijk ook laten zien. Ik ga dat wel laten zien in de Noorse website. Maar dat speelt geen rol. Bij ons kun je die even goed maken. Ik ga mijn scherm ook heel eventjes terug met jullie delen. Dus dit is een presentatie die je zo dadelijk gaat zien, gemaakt in H5P. Het is nu een Engelstalige presentatie, maar je kan dat zelf maken wat je wil. En je ziet die presentatie 1 tot 10 bladzijden. En je ziet op bepaalde pagina's, als ik doorga naar pagina 2, komt daar een meerkeuzevraag. Als ik doorga naar pagina 3, komt daar een invuloefening. Als ik nog een beetje doorga... Komt daar een videofragmentje in? Ga ik nog door? Komt er een meerkeuzevraag in? Dat kan van alle soorten vragen zijn. Nu is het allemaal meerkeuze en invullen. Het kan van alles zijn, maar op die manier maak je eigenlijk een soort van interactieve PowerPoint. Wel gemaakt in H5P, niet in PowerPoint. Maar je zet daar interactieve zaken tussen. En dat kan bijvoorbeeld gewoon een interactieve zaak en gewoon een woordje zijn. Of dat kan een audiofragment zijn. Of dat kan een meerkeuzevraag zijn met een afbeelding bij. Dus dat kan een mix zijn van allerlei zaken die dat je als één soort PowerPoint geeft. Dit is de manier PowerPoint. Zij hebben het ook, dat je het, en dan ga ik heel even terug binnen H5P. Zij hebben dezelfde manier ook in een soort video.
En dat noemt men de interactieve video. En op die manier dat je de video's zie je ook onderaan, hier onderaan, zie je bolletjes staan. Als ik de video zou starten en ik kom op het moment dat ik een bolletje tegenkom, dan gaat daar ook iets gebeuren. En dat bolletje kan bijvoorbeeld zijn ook weer een invuloefening, kan een schuifvraag zijn, kan een drag-and-drop zijn. Welke fruitsoort heb je in dit filmpje gezien? Sleep die naar het vak enzovoort. Dus je kan er ook enorm veel gaan insteken. Maar op deze manier, als ik ga heel even scrollen, dat kan je voor cursisten ook verhinderen. Hier wordt nu gevraagd in dit voorbeeldje, het is ook het voorbeeldje dat Noorwegen gebruikt. Wat is dit voor fruit? Als ik nu zeg, ja, ik ken het niet, het is een blueberry. Ik krijg een check en ik ga zien, ja, dit is rood, dit is niet juist. Ik krijg ook geen ster. Het is ook een heel gamification, een heel spelelement dat erbij zit. En als je op die manier play klikt, dan gaat het verder door. Hier moet ik nu aannemen welke ingrediënten zijn al in de bokaal geraakt. Hoe ver zijn we ermee? Als ik nu hier foute dingen doe, dan ga je ook zien, ik moet terugkijken. Ik kan hier niet terugspoelen of verder spoelen. Ik moet effectief op een bepaald moment terug gaan kijken. Dus dat ga je ook op die manier kunnen opbouwen. En dat geeft ook dat ze, terwijl dat filmpje bezig is, afspeelt, dat ze eigenlijk met de inhoud van dat filmpje al aan de slag gaan gaan. Als ik nog een beetje, moet nu terug... beetje verder door, hier denk ik, ja. Hier wordt dus nu gevraagd, een drag-and-drop oefening. Je geeft één foto met de mix al in. Welk soort fruit zit daarin? En ze moeten dus de soorten fruit die dat er bijgekomen of in de bokaal zitten, inslepen. En ik krijg een ster, want ik heb het juist gehad. Dus op die manier kan je heel interactief materiaal gaan maken. En op basis van een presentatie werken. Maar je kan ook op basis van een video hetzelfde bereiken. Ik ga heel even terug naar de presentatie switchen. Dus zoals gezegd, wij bieden het aan, die tool, op niveau, op serverniveau. Dus iedereen met een klassementaccount kan daar oefeningen op maken. Het kan ook veel meer dan deze oefeningen. Dus het is een beetje een variant op bookwidgets van oefeningssoorten. Maar dus met interactieve presentatie, interactieve video. Ja. Zitten ook audio-oefeningen in. Misschien ook belangrijk voor jullie dat je daar ook op uitspraak oefeningen kan inmaken voor diegenen die wiskunde geven. En de basiswiskunde, de maaltafels, heel eenvoudige optaloefeningen, zit daar ook een arithmetic quiz in, waarbij dat het eigenlijk een soort van drilloefening is om maaltafels bijvoorbeeld te gaan leren. Zit er ook in. Een andere mogelijkheid is PeerRec. Dat is een programma dat je, of een klein stukje programma dat je toevoegt aan Google Slides of aan Microsoft PowerPoint. Voor beide bestaat dat. De basiseditie daarvan is gratis, maar wil je meer functionaliteiten, dan is het helaas een betaaloplossing. Maar dan kan je ook interactiviteit toevoegen aan je presentatie. En dan denk ik ook aan sleepoefeningen en zo verder. Misschien zijn er ook mensen die Nearpod kennen. Nearpod is ook een alternatief waarbij dat je ook tussen je PowerPoint, en dan vertrek je wel van een PowerPoint of een Google Slide, ook vragen kan tussengeven. Bij Nearpod kan je bijvoorbeeld kiezen van mensen kunnen het individueel doornemen of nee, het is klas gebaseerd en leerkracht beslist wanneer je naar de volgende slide gaat. Bij H5P en PeerDeck is dat minder instelbaar. Ja. Ik zie dat Els in het chat ook geeft, AdPuzzle voor filmpjes. Ja, AdPuzzle heeft ook de functionaliteit van een video met daarbij meer keuzevragen, maar het is beperkter in keuzes. Dus daar heb je minder mogelijkheden om te kiezen. Meer keuzevragen heb je daar bijvoorbeeld. Bij H5P heb je een tiental keuzemogelijkheden dat je gebruikt bij filmpjes. Nog een verschil is dat H5P het echt als laag op het filmpje zet en AdPuzzle naast het filmpje. Dus mensen zien dan de twee naast elkaar. Tegenover hier kunnen ze eigenlijk niet verder kijken dan dat het scherm van H5P is het scherm dat zij zien. En ze moeten niet links of rechts gaan kijken naar een vraag dat ze moeten oplossen. Dus het is gelijkaardig. Hè? Maar alle tools hierin steken zou ook niet goed zijn. We hebben er straks begonnen met te zeggen van maak een selectie. Dus we hebben dat ook zelf gedaan. Maar zeker zijn er alternatieven.
Wat we ook dikwijls zien om mensen aan het oefenen te krijgen, is quizzes als alternatief voor Kahoot. Dikwijls zijn ze Kahoot al wel eens een beetje beu geweest. Is quizzes een optie? Quizzes heeft ook heel veel materiaal al in het Nederlands, veel meer dan dat Kahoot heeft. De leerkracht heeft hier een account nodig. De cursisten kunnen anoniem inloggen en die kunnen daar oefenen zoveel als dat ze willen. Ik ga er ook misschien heel eventjes naartoe gaan om het verschil te laten zien. Dan moet ik wel even inloggen, denk ik. En mijn scherm met jullie delen. Oei, daar ga ik mis. Hij is nog aan het nadenken of ik wel mag inloggen. Voilà, ik mag ondertussen inloggen. Je zal merken dat de tekeningetjes ook misschien soms wel wat kinderachtig zijn, afhankelijk van welke soorten oefeningen dat je kiest. Ze zijn gerangschikt bij quizzes, dus als je inlogt als leerkracht, zoals ik nu gedaan heb, je kan ook aanmelden met een Google-account bijvoorbeeld of met een mailadres. Je kan hier oefeningen in klaarzetten. Deze zijn allemaal openbaar, dus ook leerkrachten kunnen zelf oefeningen erin stoppen die openbaar zetten voor andere leerkrachten. Anders kan je ook zeggen van ja, nee, ik wil dat niet. Het is voor mijn klas alleen. Van het moment dat je bijvoorbeeld zegt ja, ik wil over rekenen om niet altijd taal te kiezen, kan je bijvoorbeeld hier gaan kijken naar de oefening inhoudsmaten. Als je die openklikt, kan je elke vraag nog eens gaan kijken. Dus het zijn meer keuzevragen. Kunnen ook korte antwoordvragen insteken. Je ziet hier dat die 88 keer gespeeld geweest is, die oefening staat altijd bovenaan. Nu, dit wordt wel in het Engels vermeld, maar de oefening op zich is Nederlands. En je kan de start de quiz doen. Je kan ook deze link hier van boven bezorgen aan studenten en kunnen ze ook zelf gaan maken. Je kan ook de quiz bewerken. Dan maak je een kopie ervan van deze quiz. Deze is 3 jaar oud, dus bewerken. En je kan hem ook als huiswerk geven. Dus je kan ook heel wat soorten. Je kan als je hem bewerkt ook zeggen, ja, die oefening moet eruit. Ik wil een andere er toevoegen en zo verder. En je kan zelf hier nieuwe quizzen gaan creëren. Dus je kiest quiz. Je geeft die de naam, welk vakdomein en je kan gaan vragen toevoegen. Lijkt heel sterk op het gebruik of het Kahoot-verhaal, die quizzes, maar meer Nederlandstalig materiaal. Dan een hele leuke tool, vooral voor uitspraak. Dat was ook een van de vragen van, ja, onze cursussen zijn niet zo schrijfvaardig. Kunnen we ze mondeling dingen laten doen? Flipgrid is een hele leuke tool daarvoor, waarbij, dus is een soort een website eigenlijk, een platform die volledig afgeschermd is per klas, per groep. Jij start je als leerkracht op. Je geeft de link naar de studenten toe. Of naar de cursisten toe, liever in jullie geval. En zij gaan daar hele korte video's posten van maximum 5 minuten. Dat platform is ook gratis voor 5 minuten filmpjes. Uiteraard hoeft dat geen 5 minuten te zijn. Het is maximum 5 minuten. Maar dan kunnen zij die delen. Andere cursisten komen ook op dat platform, delen ook hun ervaring. Zij kunnen dat doen met een webcam, dat ze zelf in beeld komen. Maar ze kunnen evengoed zeggen van ja, ik wil dat niet. Ik zet daar een mooie foto. Zodanig dat het anoniem is. Dat is een keuze van elke cursist op zich. Maar andere cursisten kunnen erop reageren, kunnen ook weer een filmpje maken of een oefening erin steken. Het is een heel leuk platform om eigenlijk communicatief bezig te zijn. Binnen ons eigen team hebben we dat ook eens gedaan. We hebben ook voor iedereen voor zich heeft zichzelf voorgesteld in die 5 minuten. Dat dwaalt ook nog wel ergens openbaar op het internet. Je kan dat openbaar zetten. Maar dat is eigenlijk een hele laagdrempelige tool om toch een uitspraak te doen. En als jij dan een opdracht geeft en zegt van rond dat thema, vertel daar 5 minuten over, dan kunnen cursisten dat doen. Ja. Soms is wel het nadeel dat het dus maximum 5 minuten gaat zijn. Nu, we hebben er straks al gezegd, heel veel tools. We kunnen ze niet allemaal doorlopen nu, zoals te ver afleiden. Ik ga hier ook niet op klikken, maar we hebben een overzicht gemaakt per soort leerdoel.
Of dat je het in de school, dus in het centrum of op afstand kunt gebruiken. En uiteindelijk welke werkvorm en welke tool. Als je de presentatie doorkrijgt, dan kan je daar wel eens op klikken en geven nog heel veel andere tools mee. Waar ook telkens handleidingen achter zitten en meer informatie achter zit. Maar ik merk dat we aan een heel eind in de tijd zitten. Dus ik ga er nu niet meer op klikken. Een tweede soort vragen die ons bereikt heeft vooraf was vooral rond de live sessies. Hè. Hoe gaan we dat doen? Dus hoe kunnen we die interactieve presentaties gaan doen? Heb ik hier ook nog eens terug ingezet, want interactieve presentaties kan ook een live sessie zijn. Ook naar een alpha groep. Hoe kan ik dat nu praktisch aanpakken? Videochat, wat mogelijkheden zijn er? Zonder dat er veel chaos komt. Hoeveel tijd ga ik er zelf in steken? Wat kan ik verwachten van cursisten? Welke software zijn er allemaal? We hebben die ook een beetje opgeleist. Hè? Er zijn heel veel software mogelijkheden om webinars of live sessies of online overlegmomenten, hoe dat je het ook noemt. Meestal is het doel altijd hetzelfde. Hè? Nu, jullie werken niet met Smart School, dus Smart School Live, de eerste, is niet voor toepassing voor jullie. Maar ik wou het volledig hetzelfde wel erin zetten. Je kan werken met Google Meet. Je kan werken met Weebly, je kan werken met Jitsi Meet, Praatbox.me, Teams, BlueButton en zo verder. Ik heb vernomen dat sommige centra gekozen hebben voor Zoom. Waarom staat Zoom bij ons in het lijstje niet in? Heeft een reden. Binnen de Vlaamse overheid mogen wij Zoom niet meer gebruiken. Omwille van dat er in maart problemen waren met privacy en gegevensuitwisseling, is er toen een verbod gekomen en dat verbod is er nog steeds. Dus vandaar dat we het niet in het lijstje zetten, omdat we het zelf ook niet gebruiken. Nu, ik heb hier ook een linkje gezet naar allerlei handleidingen. Welke tool, wanneer je gaat gebruiken, hangt ook een beetje af van je organisatie. Wat hebben wij? Als jullie zeggen van wij werken met Google-producten, ja, dan is een Google Meet al snel het product dat je gaat werken. Nu bijvoorbeeld bij Google Meet heb je één nadeel. Daar kan je op dit moment niet instellen wie de webcam mag of niet mag gebruiken. Hè. Als iemand daar op klikt en je zijn webcam aanzet, ja, dan is het zo. Hè. Dus dat moet je ook wel even bekijken per tool dat je wil inzetten van, ja, wat wil ik ermee gaan doen? Mogen cursisten hun webcam zomaar opzetten of niet? Hè? Ik had van de week ook een webinar waar dat achterliggend niet was aangezet of was gekozen om camera's uit te zetten. En ja, sommige mensen beseffen echt niet wat ze in beeld brengen. Hè. Dus we hebben dat dan wel heel snel opgelijk. Hè. Dus ja, Lien laat ook al weten van Google Meet, de camerafunctie, komt inderdaad dit najaar nog dat je dat wel kan gaan doen. Dus die zijn ook wel, en die tools merk je ook, dat die heel veel ontwikkeld hebben de afgelopen maanden en nog steeds bezig zijn met nieuwe ontwikkelingen. Dus bij Google Meet kan je op dit moment dat niet beslissen van cursisten kunnen camera's aan- en uitzetten, maar komt er dus aan. Bij Teams is dat net hetzelfde. Die is ook enorm veel aan het ontwikkelen. Bijvoorbeeld ook een keuze voor tool kan zijn, wil je werken in kleine groepjes, starten in een groep en dan kleine groepjes gaan maken, breakoutruimtes noemt dat dan. Ja, dan moet je ook gaan kijken, kan die tool dat aan? Op dit moment moet ik zeggen, ja, Google Meet en Teams hebben die functionaliteit op dit moment ook niet. Maar we weten, dat komt in de loop van het najaar er ook aan, die breakoutruimtes, omdat ze ook gezien hebben in de afgelopen periode van, ja, wij zitten daar wel met een gat dat we niet kunnen aanbieden. Mensen zijn zoekende, mensen willen daar gaan gebruik maken. Ja? Dus vandaar dat je die keuzes allemaal moet oplijsten van wat wil ik als live sessie gaan organiseren. Is dat het organiseren zoals ik nu doe, presenteren van een PowerPoint? Dat kan in allemaal. Wil jij breakoutruimtes, dan gaan er een aantal afvallen. Wil jij een whiteboard, gaan er weer een aantal afvallen. Dus op die manier moet je een selectie gaan doen van wat dat je meeste gaat gebruiken. Nu, als je online sessies gaat doen, hou je ook best een aantal zaken rekening mee. Een van die zaken is maak duidelijk afspraken. Ik ben er straks ook begonnen met te zeggen, dit zijn de huisregels voor deze webinar. Dat doe je best ook met cursisten als je effectief via online gaat lesgeven. Maak die afspraken. Als je zegt van, ik ga lesgeven, maar ik ga ook een deel van mijn cursisten
live ontmoeten, een ander deel misschien niet, dat die aan het oefeningen maken zijn en dergelijke. Wees dan ook op een of andere manier bereikbaar of beschikbaar. Dat ze ook weten van, ik zit hier thuis niet alleen achter de computer, maar mijn leraar is toch wel ergens beschikbaar, kan die bereiken, kan daar een WhatsApp naar sturen of wat dan ook. Hè. Probeer ook feedbackmomenten in te lossen en zeker dan denk ik zeker als we ooit zou teruggaan naar een lockdown zoals we gekend hebben, dat je helemaal niet kan afspreken met cursisten, dat toch wel belangrijk is dat je hen ook individueel feedback kunt geven en dat je hen op die manier ook stimuleert. En ja, een gezond dagritme is bij ons ook bijvoorbeeld dat je zegt van ja, probeer 10 minuutjes per dag er iets mee te doen. En dat mensen niet 4 uur aan een stuk met je cursus gaan bezig zijn. In jullie geval gaat het ook minder zijn. Die 4 uur gaan ze waarschijnlijk niet doen. Maar dat is ook geen goed gedacht om zo lang online les te geven. Ik heb hier ook heel wat linkjes gezet. Ik ga ze niet allemaal aanklikken, want dat zal ons te verleiden nu. Eentje wat zeker interessant is, is het tweede, gidsinspirerend afstandsonderwijs. Daar geven wij een checklist in van wat moet er allemaal in orde zijn alvorens dat je een live sessie gaat doen. Dan denk ik bijvoorbeeld, ga in een stille ruimte zitten. Zorg dat je niet gestoord kan worden, dat je gsm op stil staat. Zorg dat je geen achtergrondgeluid hebt, hè, dat er geen deuren of wat dan ook. Hè. Die zaken, dat is een hele checklist op het einde, maar bijvoorbeeld ook, ja, hoe lang mag zo'n live sessie duren? Hè? Wij hebben ook gecommuniceerd, onze webinar duurt 1 uur. Ik vermoed dat we iets gaan uitlopen nu, maar wij gaan nooit 2, 3 uur geven. Hè? Afhankelijk van de doelgroep raden wij zelfs aan om te zeggen van, kijk, en als ik naar jullie doelgroep kijk, lage scholen, lage lettertijd, ga dan sessies bijvoorbeeld van 20 minuten inlassen. En dan kan je bijvoorbeeld zeggen, als het volledig online terug zou komen, dat je zegt, ik las 20 minuten in en in de rest van de tijd kan je wel oefeningen maken en zo verder, maar niet wat je normaal op 3 uur contact zou doen, ook 3 uur live. We hebben dat ook heel fel gezien tijdens de lockdown, dat zowel in lager onderwijs als in secundair onderwijs mensen op sommige momenten zelfs verwachten van 9 uur 's morgens tot 4 uur 's namiddags achter de computer live sessies, geen goed idee. Mensen houden dat echt niet vol, eender welk niveau, absoluut niet doen. De laatste wil ik jullie wel heel eventjes tonen, omdat ik hem ook al klaarstaan had, is ook van dezelfde Irene van der Spoel, die er straks ook al eens aan bod is gekomen. Zij heeft een aantal suggesties, een aantal zaken opgelijst om een succesvolle online les te hebben. Ik ga er heel kort doorgaan. Zij heeft er tips gegeven over hoe start je een online les, hoe zorg je voor interactiviteit, hoe kan je samenwerkend leren online gaan doen, hoe sluit je online les af, hoe kunnen die energie behouden, dat mensen ook nog aan na de les iets gaan doen. Ze heeft dat heel klein, heel goed opgebouwd uit 9 pagina's, een vrij groot lettertype. Hè. Bijvoorbeeld als eerste, hè, als je opstart met online, heeft iedereen toegang. Hè. Wat weten nog van de vorige keer, dan ben ik quiz. Hè. En zo verder. Dus die link dat ik in de PowerPoint heb gestoken, verwijst naar hier. Dat kan je downloaden. Zij heeft nog veel meer zaken op haar website staan. Maar ik wil het zeker met jullie delen. Dus ga gerust daar eens kijken voor hoe dat je zelf best live sessies gaat organiseren. Een andere vraag die ons ook toegekomen was, was welke manier worden webinars door leerkrachten best opgebouwd? Enerzijds kan je dus terugvallen op het document van Irene. Anderzijds hebben we ook een aantal tips. Enerzijds van ja, maak duidelijk afspraken. Wie praat? Heeft zijn microfoon aanstaan, de anderen staan uit. Anderzijds het gebruik van de chat, het gebruik van de Q&A, de webcams, wie zijn scherm deelt, wie niet. Hè. En ook opname van webinars is ook zeer interessant. We weten dat heel wat cursisten die vragende partij zijn naar een opname, die ook meerdere keren gaan herbekijken. Die schroom is ook weg om vragen te stellen, want ze kunnen dat filmpje bekijken en stoppen en terugspoelen en verder kijken en trouwens terugspoelen, zonder dat de leerkracht dat weet. Hè. Dus het wordt enorm veel herbekeken, de sessies die je opneemt.
Ook naar eventuele evaluatie of zo toe gaan ze dat zeker nog wel eens herbekijken op die manier. Nu, bij jullie is dat ook weer minder. In andere onderwijsniveaus is het aan het moment dat het gebruikt wordt. Nu, we hebben ook, en ik ga er nu niet op klikken wegens de tijd, maar je kan het zelf wel gaan bekijken. We hebben ook een heel leermiddel gemaakt, waarbij dat we vanaf de planning tot de uitvoering beschrijven wat dat je wanneer moet doen voor een live-sessie te organiseren als leerkracht. Hè? Waar moet je op letten en zo verder. Dus daar zitten ook heel wat tips in. Als je hier op de link klikt, kom je daar automatisch bij. Dat zijn zo ook afspraken die op het internet gedeeld zijn naar aanleiding van de corona in het voorjaar van klassen. Dus die kan je ook wel eens gaan bekijken om inspiratie op te doen bij je eigen doelgroep. Een andere vraag die ons ook toekwam was van in onze school waar leerkrachten gestart met een WhatsApp-groepje tijdens de lockdown. Ze maakten een groep aan, deelden daar links in met de groep. Het was een noodoplossing. Nu moet er gezocht worden naar een digitale tool om te communiceren. Persoonlijk vind ik e-mail de beste, maar welke zijn er? Ik denk dat WhatsApp bij jullie doelgroep zeker een optie is om te gebruiken. Er zijn ook andere opties nog, maar e-mail vermoed ik dat niet zo efficiënt gaat zijn. Voilà, iemand zegt, we hebben Telegram, dat is veiliger, Hilde zegt dat in de chat. Er is nog een andere tool en ik hoop dat Lien erop komt. Collega Bram gebruikt die, maar Signal, nu weet ik het, is ook een iets veiliger optie dan WhatsApp. Ook weer naar privacy ook weer toe. Hè. Dat is ook een beetje hetzelfde. De e-mail denk ik niet dat zo efficiënt gaat zijn. Mijn ervaring leert dat cursisten in het algemeen heel dikwijls van mailadres wisselen. En als je gaat mailen, dan gaat het ook niet zijn. Ze moeten ook specifiek naar hun mail gaan kijken. Dat is ook al een drempel dat je hebt. Dat zij naar mail gaan kijken om daar nu informatie te vinden. Ze zijn sneller met sociale media. En dat is een breed medium. Hè. Sociale media, daar behoort WhatsApp, daar hoort die Telegram bij. Dus dat zijn zaken die mogelijk zijn. Nu, als je kiest voor een leeromgeving, en zoals er straks gezegd, er gaat een project starten om naar een goede leeromgeving te gaan, dan ga je binnen die leeromgeving ook communicatietools hebben die vervangbaar, of die eigenlijk een alternatief kunnen bieden voor WhatsApp, voor Telegraaf, voor Signal. Dus dat zit daar meestal ook wel in die leeromgeving. Ja. Ja, inderdaad, Hilde. Bij de meeste tools, zoals ik daar juist zei, WhatsApp, maar ook bij Signal, is een nummer van jou gekend bij cursisten. Maar ik denk ook dat daar het belangrijk is dat je heel goede afspraken maakt van kijk, ik ben alleen maar beschikbaar tijdens die momenten. Bij online leren denk ik dat dat een van de nog belangrijke zaken is. Hè? Een andere vraag was ook van hoe kan ik cursus de best ondersteunen bij echt afstand? Katrien, mag ik nog even over WhatsApp? Je die vraag, dat het in het centrumreglement komt, die WhatsApp, ik denk dat dat wel de bedoeling is. We hebben dat vorig jaar ook afgetoetst bij onze GDPR-verantwoordelijke binnen de federatie. Dat was zo'n werkgroep. En dan hebben wij, tegenwoordig laten wij ons cursisten een formulier invullen als zij in de WhatsApp-groep of op een verzendlijst willen. Het andere ding om uw nummer niet zichtbaar te hebben, de meeste nieuwe gsm's hebben de mogelijkheid om met twee simkaarten te werken. Dat is een optie die we bekijken momenteel. Maar we zijn ook aan het bezien of dat we WhatsApp kunnen integreren via Microsoft Teams, terwijl ik via Teams kunnen inbellen naar WhatsApp. Het grote voordeel van WhatsApp tegenover een andere e-mail tool vind ik zelf dat je makkelijker met gesproken berichten kan werken. Wat is voor de laagste niveaus waar eigenlijk het lezen en schrijven niet echt aan bod komt, dan zet je met e-mail niks en dan is WhatsApp wel een meerwaarde of een ander vergelijkbaar tool. Ja, klopt. Dus het is zeker niet dat WhatsApp een slecht middel is. Ik denk naar e-mail toe dat het echt wel een drempel is voor sommigen om daarmee te gaan werken. En niet alleen de drempel van lezen en schrijven, ook de drempel gewoon van, ik moet naar mijn mail gaan kijken. Ik denk niet dat jullie een publiek hebben dat dagelijks hun mail gaat nakijken. De vraag was ook nog binnengekomen van, hoe kan ik een cursus het best op afstand ondersteunen? Je kan
best starten met een uitleg, ofwel een video, ofwel een videocall, een live sessie dus. Hè. Dat kan in groepjes zijn, dat kan individueel zijn. Straks heb ik ook gezegd van maximum 20 minuten, laat ze dan zelfstandig aan de slag gaan en zegt van kijk, dat verwacht ik nu, eventueel met ondersteuning van hulpmiddelen en hulpkaarten. En sluit echt af wel met een feedback. Hè. We zien heel dikwijls, als het echt gaat naar een volledig online moment, zoals we gekend hebben in het voorjaar, dat laatste stukje dikwijls vergeten wordt. En dat is een heel belangrijk stukje, dat cursisten wel effectief, als ze aan de slag zijn gegaan, ook wel die feedback krijgen waar dat ze staan en hoe dat ze het kunnen doen, of hoe ze het gedaan hebben. Of dat je nu een video doet of een videocall, als je een video interactief maakt, zoals ik er straks heb laten zien, dan zijn zij op dat moment ook al bezig met die verwerking. Dan heb je daar ook een beetje een controle over van, ja, nu kennen ze dit of kennen ze dit nog niet, moeten ze terugkijken. Hè? En ze doen dat ook veel meer dan bij een live sessie is het ook van, ja, ze kunnen wel online zijn, maar zijn ze effectief ook aan het volgen. Dan doe je best, als je een live sessie doet, ook interactieve zaken. Ik heb vandaag in deze sessie nu geen poll gedaan en geen vragen gesteld aan jullie, omdat we al wisten van, dit is een sessie specifiek voor de basiseducatie, maar in webinars dat wij meestal los organiseren zonder op vraag van een organisatie, vragen we als eerste, welk onderwijsniveau geef je les en stem eens eventjes. Dus door die polls, door die vragen, kan je het interactief maken, kan je ook peilen van is iedereen nog aanwezig. Straks heb ik gevraagd, helemaal in het begin, aan jullie van horen jullie mij, handjes om, duimpjes omhoog. Dus op die manier kan er ook interactiviteit gemaakt worden tijdens die live sessies. En dat is ook heel belangrijk om je groep mee te krijgen, dat je die interactiviteit erin bouwt. Als je het gewoon zou vertellen en dat ik mijn PowerPoint gewoon zou aframmelen bij wijze van spreken, denk ik dat de helft van jullie ook al weg zou zijn. Maar door de zaken interactief te maken, behoud je ook de band met je doelgroep. Ik werk met analfabeten die geen computer hebben, enkel een smartphone. Soms maar ene in heel het gezin. Hoe kunnen we dat dan gaan doen? Ik denk dat we er ook vanuit moeten gaan dat het effectieve online gegeven voor jullie doelgroep geen goed idee is. Niet alleen voor jullie doelgroep, wij van het Toonet pleiten eigenlijk altijd voor een mix. En een mix van online en contactonderwijs. Dus ja, als zij geen smartphone hebben, dan valt dat online al voor een stukje weg. Of als zij een smartphone hebben, één per gezin. Ja. En als er kinderen zijn die ook nog moeten online gaan. Ik denk dat je ook niet mag verwachten dat zij elke dag iets gaan doen, hè, dat ze ook dat het gespreid gaat zijn, dat je wel kan zeggen van die week verwacht ik dat en dat. Iemand van anders suggereerde toevallig in het formulier van een uitwisselingsmoment om te kijken hoe kunnen we dat doen. Hè. Stel bijvoorbeeld dat er toch terug een periode komt van contactonderwijs wordt minder. Dat je dan bijvoorbeeld wel die mensen naar het centrum laat komen in hele kleine groepjes, om met die mensen wel aan de slag te gaan, zou ook iets zijn. Hè. Dus, maar er is zeker nood of vraag om eventueel uitwisseling tussen collega's hiervoor op te zetten. Dus dat is misschien ook iets dat Helga kan meenemen. En dan wil ik deze ook nog, die heeft Chef mij bezorgd vanuit, ik denk, Kempen, hè, CBE Kempen. Ik denk dat het ook een hele belangrijke is. Wat zij hier samengevat hebben, naar aanleiding van ook de ervaring in het voorjaar. Zoals ik daarnet al zei, echt online onderwijs, wij geloven daar niet in. Het moet een mix zijn om te organiseren tussen online leren en het contactonderwijs. En ik denk bij jullie dat zeker dat contact belangrijk is. Maar dat ook als je online onderwijs gaat doen, dat er een goede mix bestaat. Ik ben er straks ook begonnen met te zeggen, van kies een aantal tools, ga niet met te veel tools aan de slag. Maar zeker even belangrijk is, kies een mix. Een mix waarbij dat je werkt met beeld, met geluid. Smartphone-vriendelijk is ook een hele belangrijke om mee te nemen, zeker toekomst gezien. De tools die ik heb aangereikt zijn allemaal smartphone-vriendelijk, dus er is geen probleem mee. Als je inderdaad wilt integreren, kijk dan even met de mediacoach, oefen dat vooraf. Als je wilt werken met live-sessies, oefen dan eens vooraf met de tool dat je wilt gaan proberen. Ik geef zelf ook heel veel opleidingen op dit moment rond het gebruik van BigBlueButton. BigBlueButton is dus een tool open source om
mee aan de slag te gaan voor live sessies. Maar open source hier ook, net zoals er straks bij Moodle, gratis is niet gratis in die zin dat je wel een server moet hebben om dat te draaien. Maar ik heb heel veel collega's die de eerste keer BigBlueButton willen gaan gebruiken, die mij vragen, wanneer kan ik een testsessie gaan doen? Wanneer kan ik eens proberen? Wanneer kan ik eens oefenen? En kun je daar dan bij zijn, is de volgende vraag. Hè? Dat we zeker voorbereid zijn om de sessies te geven. En als dat de ene keer geoefend is, de volgende keer moet ik daar niet bij zijn en kunnen ze aan de slag gaan, maar dan weten ze de knopjes staan. En dat je niet op het moment dat je het wil gaan gebruiken, zelf dan moet gaan zoeken. Derde is hou het simpel. Ja, inderdaad, een inlog. Dat kan dikwijls een drempel zijn. Moeten ze te veel inloggen, moeten ze te veel gegevens. Die QR-codes kunnen een oplossing zijn. Die kan je zowel digitaal als op papier nog meegeven. Blijf zoeken hoe je iedereen kan bereiken. Ik denk dat dat ook zeker een goede is om mee te nemen. We hebben dat ook gezien in alle onderwijsniveaus in het voorjaar. Iedereen bereiken, dat is zelden gelukt. Er zijn leerkrachten op de fiets gegaan en elk aan de huizen gaan proberen contact te hebben. Maar ik denk inderdaad, als je probeert en volhoudt, dat je de meeste van de cursisten wel effectief kan bereiken. Ja, blijf in beeld, heb ik er straks ook gezegd. Blijf ergens bereikbaar met uw cursisten. Spreek af wanneer ze vragen kunnen stellen, op welke manier dat kan gebeuren. En inderdaad, het laatste is ook een hele belangrijke, waar we zeker ook wel achter staan, is deel het binnen en buiten uw centrum, de ervaringen. Dat is zeker ook wel een om mee te nemen. En een hele belangrijke, je leert daar enorm veel van, langs twee kanten uiteraard. Wat ik ook nog opgeleist heb voor jullie, is, ik heb eigenlijk gaan spieken bij een collega Tina binnen Klassement. Zij staat in voor alles wat met volwassenenonderwijs is. Zij is momenteel afwezig met zwangerschapsverlof, dus vandaar dat ik gaan spieken ben en dat ik er een beetje mee lag. Maar ik heb gaan kijken bij haar welke mappen dat zij heeft aangemaakt die voor jullie interessant kunnen zijn. Dus ze heeft een map rond geletterdheid, ze heeft een map rond NT2 alpha en rond logopedie. Vanaf het moment dat zij terug is, het zal nog wel eventjes duren, voorjaar 21 komt ze terug, gaat zij zeker daar verder mee aan de slag gaan. Maar er zitten materialen gebundeld voor jullie doelpubliek. Dat wil niet zeggen dat het allemaal online materialen zijn. Dus dat wil ik ook al wel meegeven. Het kunnen ook werkplaatjes zijn, kan van alles zijn. Maar zij bundelt die. Dus van het moment dat je daarop klikt, ik ga het nu ook niet doen, omwille van dat we al over de tijd gaan, dan ga je naar Klassement, de lat hoog voor talen, en is dat opgedeeld materiaal dat door mensen gedeeld geweest is. Wat dat we ook hebben, is heel veel materialen naar jullie, om jullie te ondersteunen. Dan denk ik aan, hoe gebruik je Flip in de Classroom, wat werkt bij online leren, wat werkt niet, dat nog veel dieper op ingaat dan wat we vandaag verteld hebben. Dat vind je ook onder Future Teacher, dus dat is ook zeker nog iets om te gaan bekijken. En dat zal ik misschien nog wel snel even live laten zien. Dus als je... mijn scherm even delen. Wat de meeste mensen wel zullen kennen, is Klassement op zich. Ik ga ook me even aanmelden. En dan beginnen ze gaan te zoeken hier bij de leermiddelen. En dan is de reactie van, ja, maar we vinden voor onze doelgroep dat niet zo goed, of we moeten echt wel heel veel gaan zoeken. Nu, als je gaat naar deelsites, dat is iets dat mensen dikwijls niet kennen. Bij deelsites zit de website De Lat Hoog voor Talen. Dus die heeft collega Tina, die daar specifiek voor in staat. ICT op Klassement is een site waar onder andere Lean voor in staat. Iedereen telt mee zijn leerzorg subsite. Dus ik ga nu bijvoorbeeld De Lat Hoog voor Talen kiezen. En dan ga je hier dus het thema geletterdheid vinden. Als je daarop klikt, dan kan je een onderscheid maken tussen alpha, NT2, NT1, opstap Engels, opstap Frans. Als je dan alpha, NT2 klikt, dan ga je zien, je hebt gezocht voor het volwassenenonderwijs, omdat mijn profiel zo is ingesteld. Dus als jouw profiel ingesteld is op secundair, dan gaat dat hier ook staan. En ik vind hier 352 leermiddelen. Dat is heel veel. Ik wil wat gaan filteren, dat kan ik aan de linkerkant doen. Als ik zeg van, ik wil op luisteren gaan filteren, dan ga ik naar 65 oefeningen.
En dan zie je bijvoorbeeld hier de eerste oefening, denk ik, ze jullie niet moet voorstellen. Ik weet niet of ze hier aanwezig is, Sophie van CBE, Waas en Dender, die hier een aantal oefeningen onlangs heeft opgezet, gedeeld heeft. Dus dan kan je die ook gaan terugvinden erop. Maar je moet er maar eens in snuisteren, dan heb je daar heel wat materialen beschikbaar. Hetzelfde ook, het pedagogische luik. Had je aan de linkerkant moeten klikken op toonnet. En dan zijn daar ook mogelijkheden naar het pedagogische luik. Helga laat ook weten, er zijn besprekingen met klasmenten om biaseducatie op klasmenten beter in beeld te brengen. Dat klopt, dus daarom dat ik ook zei dat Tina is daarbij betrokken en collega Hans. Maar Tina is er dus eventjes uit en aan het genieten van haar zoontje. Dus zij gaat pas in het voorjaar, ik denk februari, 21 terug ons vervoegen. Dus het zal nog heel eventjes wachten zijn tot zij terug is om het beter in beeld te krijgen. Wij proberen allemaal bij te nemen het werk van Tina, maar dat lukt niet 100%. Hè. Dus vandaar dat er een beetje vertraging is, maar het is echt wel de bedoeling om basiseducatie nog meer in beeld te brengen. En ze hebben al gestart met die selecties te maken. Dus het pedagogische luik zit dan op Toonnet-site. We hebben ook zelf heel wat webinars. Anders zal ik ook nog eventjes tonen live. Dat is altijd iets makkelijker dan op de slides verder te gaan. Dus als je op de subsite Toonnet komt of toonnet.be inklikt, hebben wij ook een aantal webinars dat wij zelf organiseren. Ja, de sessie van vandaag staat erin, maar we hebben bijvoorbeeld ook eentje specifiek rond het ondersteunen van lezen en het ondersteunen van schrijven binnenkort. Die inschrijvingen komen volgende week open. We wisselen een beetje af tussen een woensdag en een vrijdag, waar we telkens ook een uurtje over een bepaald topic gaan hebben. En we proberen daar ook eigenlijk alle focussen te hebben, daar bedoel ik mee, zowel het inclusief leren als de basiszaken, zoals hoe gebruik je video, hoe gebruik je fotomateriaal, hoe maak je evaluaties op en zo verder. Dus die webinars staan open, zijn gratis te volgen. En dan kan je op die manier ook eventueel nog zelf gaan deelnemen.